Hey Henk, het zit er weer op. We hebben er 24 lietse afleveringen van maken. Heb je er leuke reacties op gekregen? Ah jongen, Facebook zit vol met leuke reacties. Ja, hè? En is er ook nog een service? Ik heb nog één vervelend mailtje gekregen. Uh-oh. Tja. Er is een Piet Vellema uit Drachten en die zei daar stol zijn hebben soest. En als het wist, is just. Wat zou het kunnen betekenen? Ik is me dan uitlezen hoe ik het wil. Ik is me uitlezen hoe ik het wil wat. Nee, dat is goed. Nou, dat is dan goed. Camera loopt. En kies me dan uitlezen hoe ik het wil met zissen? Oh. Wat is nou van die gevoel het belangrijkste? Mat of sissen? Zissen is in deze zin belangrijker. Precies. Nou, het belangrijkste tijdwit komt voorop. Dus wat wordt het dan? Kies me vertellen hoe ik het... Zissenmat. Oké. Ah ja. En als het wist, is just. Wat zou dat budgetten kunnen?